Ik heb daar geen moeite mee, moet ik zeggen. Nee. Ik woon in een appartement, dus dat gaat prima. Dus u blijft sowieso onder dat prijsplafond? Ja, absoluut. Ja. En nou schijnt dat 1 op de 6 huishoudens maar liefst 2400 kuub gas per jaar gebruiken of meer. Die hebben volgens mij een probleem. Dat neem ik aan van wel, ja. Het is allemaal vrij duur geworden voor de mensen. Dus, maar goed, ik ben op mezelf, dus ja, ik heb daar weinig problemen mee. Die wordt bijgehouden via de slimme meter en dat houden we inderdaad in de gaten. Maar u heeft wel zicht op wat u verbruikt. Ja, zeker. Ja, dat vraag ik u, omdat heel veel mensen natuurlijk proberen om zo ver mogelijk onder het prijsplafond uit te komen. Ja. Dat lukt u dus wel een beetje? Wel een beetje, ja. We hebben er ook een stukje boven. Ja. Nou, daar hebben wij geen last van. We hebben een vast contract tot mei volgend jaar. Mei dit jaar. Maar los daarvan, wij komen daar niet aan. Nee. We krijgen elke maand krijgen we een rapport waarin ons verbruik staat. En als we dat vergelijken met vergelijkbare huishoudens of vergelijkbare woningen, dan zitten wij daar ver onder. Dus u heeft best een beetje geluk vergeleken met andere mensen? Ja. Ik hou de meterstand erbij, we moeten wel een beetje op de hoogte. Maar ik heb een vast contract, dus dat scheelt een stuk. Nou, ik vraag u dat, omdat heel veel mensen proberen natuurlijk onder dat prijsplafond uit te komen. Ja. Dat lukt u dus aardig? Ja, dat lukt mij omdat ik in een appartement zit. Dus de mensen die in een appartement wonen, die zijn toch wel in het voordeel vergeleken bij andere mensen. Ja, maar dat scheelt. Hey, boven en beneden warmte. En dan scheelt dat. Ja, want wij zijn lekker fanatiek bezig met de zonnepanelen. Dus we willen wel weten wat ze opleveren. Aha. En dan is het handig dat je de meterstanden bijhoudt en ook eventueel... De meterstanden houden we niet bij, maar we kijken wel wat we kwijt zijn. Ja, ik vind het in ieder geval een goede zaak dat er een plafond is. Weet je, want het is voor heel veel mensen gewoon niet te doen. Buiten de hele energiekosten om is er natuurlijk ook op de boodschappenwereld veel geld in gemoed op het ogenblik. Dus, Sommige mensen vinden het een beetje merkwaardig dat de prijzen wel heel snel stijgen, de prijzen van energie, maar dat ze niet of nauwelijks dalen wanneer er sprake is van daling op de markt. Ja, maar goed, de markt dalen gaat altijd langzamer als dat het stijgt. Dus ja, dat is een fenomeen wat altijd al zo is geweest. En dat verandert ook niet, denk ik. Nou, ik denk dat prijsplafond niet zozeer, maar ik denk wel de tarieven. Dat mensen, er zijn mensen die gewoon 3 keer het dubbele betalen of 3 keer zoveel betalen als voorheen. Dus die zijn zich nu wel bewust van het verbruik, denk ik. Hoe komen die dan in godsnaam rond? Ja, nou, weet jij het? Ik weet het ook niet meer. Want ik ken ze niet. Nee, nee. Die erg in de problemen zijn gekomen. Nee, u niet? Nee. Oh, nou, in mijn kennissenkring helaas wel. Ja, dus... Ja. En wat hoort u van ze, als ik u mag vragen? Ja, nou, gelukkig zijn het mensen die het financieel goed hebben, dus die het kunnen betalen. Maar die zitten op €600 in de maand. Nou, dat vind ik echt idioot. Wij stoken ook niet zo heel heet. We zijn veel bezig. En dus de kachel doen we niet echt 's morgens vroeg al op 19 graden. We laten hem gewoon staan hoe die staat. Ja. Wij gebruiken zoiets van 500-600 kuub in een jaar aan gas. Ja. En wat vindt u trouwens van het prijsplafond? Ja, wat moet ik daarvan zeggen? Ik denk toch ook heel vaak dat mensen niet altijd even zuinig zijn. Denk ik. Maar ik weet niet of het zo is hoor. Maar dat je best wel wat minder kan stoken. Ja. Die hebben een probleem. Ja, dat denk ik ook. Zou u weten, als u met zo'n stijging te maken zou hebben, hoe u dat dan zou opvangen? Ja, dat hangt helemaal van de omstandigheden af, wat je zelf nog in huis kunt doen. Wij hebben zelf zonnepanelen en we hebben elektrische verwarming aan laten leggen in plaats van dat we de gasverwarming gebruiken in de douche bijvoorbeeld. Dus dat zijn dingen die we wel gedaan hebben. Dus u past in ieder geval al het verbruik van energie aan? Ja, zeker. En we hebben de verwarming wat lager gezet. Dat helpt ook allemaal. Alle kleine beetjes helpen. Ja. Sommige mensen zeggen dat het prijsplafond toch een aanleiding is of een reden is tot meer bewustzijn op het gebruik van energie. Ja. Bent u het daarmee eens? Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Dat doen wij zelf ook. Ja. Ja. En wat vindt u van het prijsplafond op zich? Ja,
daar heb ik, ik heb me daar zelf niet zo heel erg in verdiept. Mijn man die is er heel erg mee bezig. Maar het prijsplafond zelf denk ik dat... Nou, het is wel een beetje krapjes. Dat er een heleboel mensen toch in de problemen komen. Ja. En de prijzen stijgen meestal sneller dan dat ze dalen. Ja. Ja. Dus sommige mensen blijven natuurlijk veel meer betalen. Ja, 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 dat is... Omgeving horen we wel eens van mensen die... Nou, misschien 700, 800 euro in de maand moeten betalen opeens. Ja, hoe kunnen die dat volhouden dan? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat dat politiek ook een heel gevoelige zaak is. Ik vind heel erg dat vooral de minder bedeelden, dat die daar het meeste last van hebben. Dat vind ik gewoon heel erg. Een voordeel is wel dat iedereen zich nou bewust is van de energie. Ja, ja, nou ja. Dat kun je als voordeel noemen, maar liever niet, denk ik. U bent in ieder geval niet zo positief gestemd over het instellen van een prijsplafond. Nee, en nou heeft iedereen zonnepanelen en dan wordt de subsidie er weer afgehaald. Ja. Nou, ik vind het belachelijk. Ja, dat is lastig. Maar ja, daar hebben wij ook niet zoveel last van eigenlijk. Want we hebben het goed, we hebben redelijk pensioen. Dus we kunnen alles gewoon... Kunnen we ons alles permitteren? Permitteren. Ja. We zijn niet rijk, maar we zijn rijk. We hebben niet veel geld, maar we zijn rijk. Maar mag ik nu verder lopen, want mijn dochter wacht op mij. Ja, nou, ik dank u wel. Ja, fijn. Fijne dag daar. Ja.